het is gewoon mega vet. Weet je, ik ben echt onderaan aan de ladder begonnen bij Fortuna. Stonden toen volgens mij 15 in de Gouden Gidsdivisie, toen volgens mij nog. Uiteindelijk steeds een stapje omhoog. En dat ik dan uiteindelijk op mijn 31ste al in de halve finale mocht staan in een Europees toernooi. Ja, dat was, weet ik niet, once in a lifetime. Vooral als je van zo laag komt, dan is dat wel iets waar je heel trots op bent. Brian Linssen, van harte gefeliciteerd. Jij bent ook een van de gangmakers. Heb jij voor een groot feest gezorgd zojuist in de kleedkamer? Ik heb wel een dansje gedaan, dat wel. Het was natuurlijk een mooie sfeer in de kleedkamer en dat kan ook niet anders. Maar we zijn er nog niet. We gaan naar die finale. Maar we willen die ook winnen. Jullie hebben Nederland trots gemaakt. Jullie hebben beelden gezien, begreep ik ook al, van het Stadhuisplein. Maar volgens mij ook elk tv-programma. Het gaat over Feyenoord. Hoe trots ben je er zelf op? Ja, ik ben onwijs trots op het team. Op dat ik hier onderdeel van mag zijn. En ja, het is gewoon mega vet. Weet je, ik ben echt onderaan aan de ladder begonnen bij Fortuna. Stonden toen volgens mij 15 in de Gouden Gidsdivisie, toen volgens mij nog. Uiteindelijk steeds een stapje omhoog. En dat ik dan uiteindelijk op mijn 31ste al in de halve finale mocht staan in een Europees toernooi. Ja, dat was... weet ik niet, once in a lifetime. Vooral als je van zo laag komt, dan is dat wel iets waar je heel trots op bent. Hoe hectisch was dit avondje? En zeker op het moment dat jullie richting dit stadion kwamen? Ja, eigenlijk vanaf gisteren dat je naar de training toe gaat. Dan, en je rijdt door de stad met de bus. Dan merk je al wat er allemaal gaande is, wat er gebeurt. Je leest ook het nieuws, je hoort ook verhalen. En dan, als je dan hier naar het stadion toe komt voor de wedstrijd, ja, dan is het een en al chaos. Dus dat merk je allemaal wel en dat maak je mee. En dat zet je ook wel scherp. Maar jij bent een ervaren speler, je bent ook wat ouder. Merk je toch met de jonge jongens dat ze er misschien wat meer moeite mee hebben? Nee, eigenlijk niet. Deze groep is ook gewoon, je kan het eigenlijk vergelijken met een familie. En we hebben elkaars rug, altijd. We staan er voor elkaar in goede en in slechte tijden. En je merkt gewoon dat niemand elkaar laat vallen. En ook in deze situaties weten we dat we op elkaar kunnen rekenen. Ook in zo'n stadion, met zoveel lawaai, zoveel vijandigheid, weten we dat we elkaars rug hebben. En dat we ook voor niemand bang hoeven te zijn. Wanneer was het moment vandaag dat je wel echt dacht dat die finale binnen was? Want hadden jullie misschien toch een sterker, een moeilijkere wedstrijd verwacht? Je eerste vraag, wanneer ik dacht dat we naar de finale gingen, was eigenlijk pas na het fluitsignaal. Toen hij afvloot. Want je weet dat ze alles gaan proberen en er hoeft altijd maar één bal fout te vallen. Dan is het verlengen. Maar het was een moeilijke wedstrijd. Ik denk ook in de eerste helft wielde de bal niet lang genoeg in bezit. Maar dat was ook dat kwam ook door Marseille zelf. Dus dat heeft ook met kwaliteit van hun te maken. Dat we echt heel erg een probleem zijn geweest, dat vind ik ook weer niet. Maar het was zeker niet makkelijk. Je bent nog fris, want je hebt niet heel de wedstrijd meegespeeld. Betekent dat jij gewoon zondag aan het vertrek kan staan? Ik kan me voorstellen. Ik ben altijd beschikbaar. Ik ben altijd beschikbaar. Dus ook in Tirana tegen Rome? Precies, altijd. Tot slot, Feyenoord gaat er tegen spelen. Vitesse heeft nu 2 wedstrijden gespeeld tegen Roma. Heb jij dan nog wel wat spelers met wie je contact hebt? Om daar misschien... Ik heb nog met best veel mensen contact bij Vitesse. Dus ik ga er zeker even een belletje uitgooien. Absoluut.